Goedemiddag, dames en heren. Ik ga het niet vergeten vanaf nu. Want het is gewoon echt zo. We hebben ook heren die meekijken. Martin, goedemiddag. Ik ga je even apart benoemen. Dus vanaf vandaag zal ik mijn best doen om het niet meer te vergeten. Dat wij toch ook een aantal heren hebben die met ons meekijken en die dezelfde hobby beoefenen als wij. En ik vind dat sowieso al heel bijzonder. Ik ken niemand persoonlijk in mijn omgeving een man die kaarten maakt. Dus voor mij is het echt, ik vind het heel bijzonder en ik vind het eigenlijk ook best wel heel stoer dat mannen kaarten maken. Oh Joke, je hebt het gevonden. Fijn, leuk. Ik wou je net gaan taggen, maar dat hoeft dan niet meer. Nou, vanmorgen heeft Jolande jullie natuurlijk al een heel tof kaartje laten zien, hè, met de chalks en met de Kid Happy Easter. Ik ga vandaag ook een slimline kaartje maken en ik ga voor de basis even pakken. Want waar heb ik nou mijn basis neergelegd? Oh, hier. Niet zo handig, hè, als je het weglegt. Zo. Voor de basis ga ik die voordeelkit van de Slimline Craft gebruiken. Die van 30 bij 9,5 centimeter. We hadden daar gisteren een superleuke blog op mee. Daar heb ik toen deze gemaakt, de pocketkaart. Ik ga hem nu live maken, maar dan ga ik met de chalks en de Dutch Doobadoo mask stencils een achtergrondje maken. Dus deze ga ik dan opzij leggen. Dus het is hetzelfde idee, alleen dan met andere producten. Hoi Annette, leuk dat je meekijkt. En Letitia zie ik. Martin, graag gedaan. Even kijken of ik jullie alle berichten goed mee kan lezen. Maar zo te zien wel. Nou, wat ga ik gebruiken? Ik heb de Chalk Z2. Die ga ik eerst even laten zien. Dat is de set met de Paramour kleurtjes. Ik ga hem toch wel even openen. Daar zitten deze prachtige Paramour kleurtjes in. Die ga ik vandaag denk ik niet gebruiken. Ik twijfel nog of ik de groene erbij pak. Maar daar zit ik nog helemaal... daar moet ik nog even over nadenken. En dan hebben we de andere set die in set 2 zit. Van de chalks. Dat is deze. En dat zijn de... wat een beetje natuurtinten, zeg maar. Hele mooie zachte kleurtjes. De chalk set 2 is bij ons €17,99. Dan krijg je dus deze twee chalk boxen. En als je ze los zou kopen, ben je €23,99 kwijt. Die wilde ik even laten zien. Jolande is vanmorgen met de set 1 aan de gang geweest. Daarbij gebruik ik de mask stencils van Dutch Doobadoo. Die we ook in een kit hebben. Dat is deze, die hele leuke, dat ruitje. Het stippellijntje met een, die dus zeg maar met een sterretje aan elkaar gecombineerd gelegd worden. De triangle. En deze hele leuke stoere. Het een beetje een. Ja, een bandenprofieltje noem ik het een beetje. En deze Dutch Doobadoo kit. Die is €12,99. En dan krijg je deze mooie vier mask stencils. En ik ga dan de condoleance stempel gebruiken. Van Hobby zelf. Een van onze eerste eigen producten. Die we ook nog in de webshop hebben. Hij was heel snel uitverkocht. Maar we hebben er nog een aantal gevonden en die is €9,99. Daarbij ga ik natuurlijk nog wat stansjes gebruiken. En als basis de voordeelkit wat ik net van de Slimline mask. Van de Slimline kaarten. 30 bij 9,5. Deze kit, daar zitten 40 van deze stroken in. En die komt op, wat zeg ik...
5,99. Dan heb je eigenlijk 40 krachtstroken om kaarten te maken. Dus je hebt 40 kaarten voor 5,99. Goedemiddag Dia, leuk dat je ook meekijkt. Allemaal weer bekende namen. Ik zie Linda, ik zie Ria, Gea, Petra. Nou, namen genoeg. Heerlijk altijd, allemaal van die vaste kijkers. Laurentia, leuk dat je ook meekijkt. Je hebt het ook gevonden, zie ik. Ja, wat vervelend hè, dat jullie het daar niet kunnen vinden. Je hebt je wel aangemeld bij het event, zeg maar, hè? Dus bij het evenement, dat je een melding krijgt. Heb je ook meldingen aangezet? Want als je dat niet aanzet, dat je meldingen wil ontvangen van degene die live krijgt, dan krijg je ook geen melding. Dus dat scheelt ook weer. Nou, ik had natuurlijk het een en ander op maat gesneden. Dat zijn jullie ondertussen wel van mij gewend. Ik ga eerst wel even de basis van de envelop maken. Ik heb één stukje achtergrond heb ik al gemaakt. Daarvoor heb ik het maskstencil geëmbost. Daar heb ik mee geëmbost. Ga ik zo meteen nog een keer doen. En ik heb twee kleuren chalk gebruikt. En ik heb een maskstencil gebruikt. En die heb ik dan met de finesse stempelinkten heb ik daar dus dat er overheen gedaan. Omdat je dan iets meer contrast krijgt als dat je dat ook met de chalk zou doen. Dit is iets wat ik dus alvast voor ga bereiden. Dan moet ik eventjes, want dit kan ik natuurlijk alvast doen. Dat is de basis. Dan hebben we die vast klaar. Ik beïnkt het met de Fair Brown van de Harmony Water Reactive Inkten. Die deze kleur zit in set 5. En daar zitten nog twee hele andere mooie tintjes bij. Een hele mooie groen tint en een wat rood tint. Super mooi om ook je bloemetjes en je takjes mee op kleur te brengen. De kleur cardstock die ik heb genomen hierbij is de kleur Fox. Ik vond hem zelf erg mooi bij die kleur chalk passen. Daarom heb ik deze gekozen. Ik heb ook... kijk, mijn cardstock is niet zo lang als dat ik de flap heb gedaan. Ik zal nog even vertellen. Ik heb de rillijn, die zit op 9,5 centimeter. Dus de basis van mijn kaart is 20,5 en mijn pocket is dan 9,5. Nog eventjes voor de duidelijkheid. Zo. Nou, dan pak ik natuurlijk die peperblossomlijm weer, want dat is natuurlijk een hele fijne lijm om te gebruiken. Die we ook in zo'n voordeelverpakking hebben. 3 flesjes voor 9,99. Zo. Nou, deze kan er vast op. Het is handiger als je het even over dwars legt, want dan heb ik iets meer zicht. Nou, is deze een stukje te lang, maar dat maakt niet uit, want dat zie je straks toch niet. Dus ik plak hem er gewoon op, want mijn pocket gaat straks dicht. Ook deze ga ik de-stressen. Ik heb gewoon op stempelpapier de chalks gebruikt. En mee geëmbost. Dus je ziet zelfs daar kan je ook gewoon mee embossen. Even kijken. Oh, dat is niet zo leuk, Desiree. Dat je net
als je aan het kijken bent, de boel je in de steek laat. Zo. Met de achterkant van de pocketkaart, daar ga ik eigenlijk verder niks mee doen. Ik heb daar natuurlijk alleen dan deze achtergrond mee gemaakt. En die ga ik zo meteen nog een keer maken om ze op de labels en op de pocket te verwerken. Dus dan zien jullie zo meteen nog een keer hoe ik hem maak. Dan doe ik heel even mijn pocket dichtplakken met 3 mm dubbelzijdig tape. Dan hou ik mijn pocket mooi breed. Dan kan ik er een leuke brede label insteken. Zo. Ik doe er ook een klein beetje lijm, gewoon echt een paar stippeltjes op. Hoeft niet helemaal vast. En mocht ik hem niet goed vastplakken, kan ik hem iets makkelijker loshalen. Oké. Zo, kijk. Dit is de pocket. Die is dan vast klaar. Dan heb ik ook voor op de voorkant een stukje cardstock. Karen, nee hoor, ik heb één stukje had ik al gemaakt voor de achtergrond van de kaart. En ik ga hem zo meteen nog een keer maken. Dus dan heb je niks gemist. Maar als ik twee keer zo'n groot stuk moest doen, dan wordt het natuurlijk best wel lang. En ik wil ook nog een bloem op kleur brengen met de chalk. Dus ik dacht, als ik nou één deel vast doe en dan het tweede deel doe ik in de live, dan kan ik alles laten zien wat ik wil laten zien. Nou, die zit er ook op. Ik gebruik geen randstans en dit soort, dit keer hierbij. Alleen, ik maak gewoon de pocket zo. Dit zijn zo meteen mijn labels die erin komen. Die ga ik nog... zeg maar, ja, dan de hoekjes nog zo afmaken. Maar dat doe ik zo meteen ook. Nu ga ik eerst mijn achtergrondje maken. Nou, daarvoor heb ik nodig een stukje... Eerst even mijn blending matje voor de zekerheid. Dat zet ik apart. Heb ik een stuk nodig, heb ik een stuk stempelpapier. Ik gebruik dezelfde achtergronden als dat ik net heb laten zien, want dat vind ik gewoon mooier. Dus dat is deze, dat is die, ja, ik noem het het ruitje. Dan heb ik een stukje stempelpapier, dat is eigenlijk het, het is A4 en die heb ik gewoon door de midden geknipt of gesneden, want dan krijg je automatisch een A5. Dan zet ik hem heel even vast. Want ik ga hem door mijn stansmachine halen. En dan wil ik wel dat hij mooi gelijk zit. Ik pak hem aan één kant vast. Oké, Nathalie. Oh, dat is heel vervelend. Maar dan, dat is ook wel, ik weet niet of je dat hebt gedaan, dat je dan wel ook aanklikt dat je meldingen van die persoon wil ontvangen als die persoon live gaat. Dan zou je daar nog heel even naar kunnen kijken.
Niet, dat klopt. De live van 11:30 is niet doorgegaan. Ja, je krijgt ongeveer een uur van tevoren een melding. Zeg maar als er een live om 1 uur is, dan staat er rond 12 uur krijg je dan een melding dat er een live aan zit te komen. Ja, Leonie, dat is creatief met hobby's. Nou, wat ik doe, ik ga nu embossen. Dan pak ik, ik heb de Gemini. Het zal waarschijnlijk bij elke machine anders zijn. Dus ik heb mijn plastic, mijn dikke plaat, zeg maar, plastic plaat, die dunne plastic plaat. Dan leg ik mijn embossingmat erop. Dan het papier en dan het maskstencil. En dan de andere platen weer bovenop. En zo haal ik hem dus door mijn machine heen. Oh. Zo. Dan leg ik alles weer opzij. Kijk. Want dat heb ik nu niet meer nodig. Als ik nog iets wil uitstansen, dan doe ik dat met mijn mini-machientje. Kijk, en nu heb ik dus de embossing folder op mijn decempapier of op mijn stempelpapier. Of de maskstencil geëmbost op mijn stempelpapier. Ik leg het helemaal verkeerd uit. Nou, deze laat ik zo zitten. Ik ga hem even andersom leggen, mijn mat. Want dan heb ik iets meer bewegingsruimte. Dan zet ik hem nog heel even vast. Aan mijn matje. Op twee plekken. Zo, want dan zit hij mooi vast. Ja, dan denk ik dat het toch echt een Facebook probleem is hoor. Als er geen meldingen komen. Ik krijg op zich altijd een melding als er iemand live gaat. Ook dan, ja Ban, dat klopt. Je krijgt een melding een uur van tevoren en ook weer vlak voordat iemand live gaat. Dat klopt. Dan zie je te staan van, Monica van Dorp gaat live in of Jolanda Bergmans gaat live in. Dat klopt inderdaad. Ja, dat klopt Marianne. Zo werkt dat inderdaad. Ja. Nou, wat heb ik nodig? Ik heb nodig de Versamarkt. Ik heb daarvoor een apart blending tooltje gepakt. Dan ga ik gebruiken de chalk uit die mooie zachte tintjes. Dus niet uit de Paramour tinten op dit moment. En ik heb in het voorbeeld... heb ik dus met deze en die kleur gewerkt. En dat ga ik dan nu ook weer doen. Versamarkt. Ik doe ook Versamarkt elke keer stukje voor stukje. Niet alles tegelijk. Oh. En dan ga ik gewoon zo met mijn Versamarkt... eroverheen ook gewoon terwijl mijn maskstencil erop ligt. Dan pak ik mijn blending tooltje voor mijn chalk. En dan ga ik eigenlijk gewoon op dezelfde manier ga ik eroverheen. Heel makkelijk. Kind kan de was doen, zou ik zeggen. Als ik dan denk, oh, ik kan hier nog wat bij.
En het is niet erg, hè, want nu, kijk, als je het goed ziet. Ik til hem even op. Kijk, dan zie je hier dus dat ik de chalk heb gebruikt. Ik gebruik in dit geval stempelpapier, maar het kan ook gewoon op kaartstok. Als je dan maar glad kaartstok neemt, want dat is wel mooier als dat je textuurkaartstok hebt. En ik had geen glad wit kaartstok, dus vandaar dat ik stempelpapier heb gebruikt. Want dat is dan, ja, wat ik in huis had. Zo, dat is deze. Nou heb ik die andere kleur ook gebruikt natuurlijk, dus daar pak ik een ander kussentje voor. Ineke, nee, dan blijft het niet zitten. Dus zonder de verse mark blijft het niet zitten. Jolanda, nee, dat maakt niet uit. Het is alleen zo omdat het een grote oppervlakte is. Dit heb ik met de bolletjes gedaan en heb ik het grootste bolletje gebruikt. Kijk, ik zal hem heel even op die pen zetten. Oh, kom. Kijk. Deze heb ik met de bolletjes gedaan. Maar het is natuurlijk best wel veel werk met zo'n klein bolletje die hele achtergrond maken. Dus ik kreeg gisteren van Irina de tip om daarvoor een blending tool te gebruiken. Dus zodoende gebruik ik nu de blending tool. Dus het maakt niet uit of je de blending tool gebruikt of de bolletjes. Even kijken, fixeren. Karen, het is wel het mooiste om het te fixeren. Omdat het anders toch wel een soort met afveegt. Ik weet niet precies hoe ik dat moet uitleggen. Dan ga ik weer even met mijn Versamark erop. Want ik wil natuurlijk wel dat overal het goed blijft zitten. Je kan dus deze twee kleuren gewoon ook echt in elkaar over laten lopen. Zo, heb ik een streepje van die bruine gedaan. Dan doe ik mijn andere kleurtje er weer op. Net had ik op het stuk wat ik voorgewerkt had, was ik begonnen met die, een beetje die taupetint. En geëindigd met ook in het midden de oranje getint, de briekleur. En geëindigd met die grijze. En nu doe ik het in dit geval andersom. Gewoon echt een heel mooi subtiel resultaat met de chalk. Het is gewoon minder hard als dat je het met inkt doet. Ik moet eerlijk zeggen dat ik dat wel heel mooi vind. Dan ga ik zo meteen ook aan de andere kant nog een stukje doen. Want ik ga dit stukje opdelen zometeen in stukjes voor op de label en voor de pocket. Even checken. Dan til ik hem af en toe gewoon even een beetje op of ik hem mooi vind zo. Hij hoeft niet echt helemaal goed door te lopen. Dus de kleuren maar wel mooi in elkaar overlopen. Zo. Nou heb ik hem natuurlijk vastgeplakt, dus nu draai ik hem gewoon even volledig om. Om aan de andere kant ook nog een klein stukje
te doen met de chalk. Even kijken of ik nog even wat vragen zie. Kelly, ja hoor, je kan alle filmpjes achteraf terugkijken in de groep en ook op ons YouTube kanaal. Hobbes heeft een eigen YouTube kanaal en daar zijn alle filmpjes die we ooit gemaakt hebben, staan daar bij elkaar verzameld. Ik zie een opmerking, ik ga even kijken. Ingrid, met haarlak fixeren zou ik niet doen, want dan wordt het geel. Dus ik zou niet met haarlak fixeren. Nee hoor, Nit, die droogt niet zo snel uit hoor. Dat droogt niet zo snel uit. Daar maak ik me niet zo'n heel veel zorgen om. Tenminste, ik laat mijn inkt ook altijd wel eventjes openstaan, dus... En dit is eigenlijk een transparante inkt, hè. Zo kan je het wel een beetje zien. Het is alleen wat vettiger, dus... Oh, ander kleurtje inkt, ander kleurtje. Ik zou alleen wel, zeg maar, als je het gebruikt zoals ik het gebruik, hè, met het maskstencil zo, wel even goed je maskstencils achteraf schoonmaken. Dat is wel belangrijk. Zo. Kijk, dan heb ik nog een stukje met die. Kijk eens hoe mooi het in elkaar overloopt. Ja, leuk hè, Theresia? Ik heb ook zin in de volgende week hoor. Jullie weten dat vandaag de laatste dag is dat je tickets kan kopen voor het online vreubelfeest. En daarna, na vandaag is de, ja, gesloten om tickets te kopen. Dus wil je nog een ticket, dan zou ik dat wel vandaag doen. En dan krijg je natuurlijk die super gave koeriebek, hè, die hier al een paar keer in de groep langsgekomen is. En dan met een winkelwaarde van bijna 31 euro. En de ticket is maar 10 euro. Dus dat is toch wel een super gave goodie bag, zou ik zeggen. Zo, dan doe ik nog één keer die oranje erlangs. Kijk, nu doe ik mijn Versamark dicht, want ik heb hem nou niet meer verder nodig. Dus dan kan hij gewoon sluiten. Ik til echt af en toe heel even het masker op om even te kijken hoe die hier loopt, zeg maar. Want ik wil natuurlijk wel dat die mooi... mooi overloopt. Ik laat bewust het middelste gedeelte wit. Zo. Nou, nu heb ik dus drie banen met de chalk. Ik laat mijn kussentjes hier gewoon op liggen. Want die komen de volgende keer dan weer van pas. Deze zet ik nu opzij. Dit maskstencil kan ik er afhalen. Leuk hè, Christa? Ja, ik heb er ook super veel zin in.
Nou, Hanny, de groep, het is natuurlijk een besloten groep, hè, volgende week. En de filmpjes blijven ook in die groep gewoon altijd online staan. Dus je kan, al wil je 100 keer het filmpje terugkijken, kan je 100 keer het filmpje terugkijken. Dus dat is echt geen probleem. Ja, het komt inderdaad in een doos, Theresia, en niet in een, in een tas. Even kijken, Gea, ik zag Gea een vraag stellen. Ik doe ze met een sopje schoonmaken, Gea. Ik leg straks gewoon eventjes in de gootsteen, doe ik gewoon even een sopje met een beetje afwas. En daar leg ik ze even in. En dan maak ik ze gewoon schoon met, leg ik ze eventjes in. En dan weet je het als het ware eraf en dan droog ik ze af en dan is het klaar. Maar met gewoon een vochtig doekje krijg je ze niet goed schoon. Nee. Nou, dan had ik natuurlijk die andere met die sterretjes. Die leg ik erop. En die plak ik ook even vast. En zo. Even kijken dat hij niet over de stippeltjes, over de gaatjes heen zit. Daar zit hij niet overheen. En dan pak ik in dit geval de Finesse inkt. Omdat ik die mooier donkerbruin vond. Die is een beetje, een beetje meer mokkabruin. En dat vond ik wel erg mooi. Nit, ik ga even kijken wat je vraagt. Ja hoor, dan, als jij in België woont, je bestelt een ticket, dan wordt de koeriebek gewoon naar België gestuurd. Want als je een bestelling plaatst bij Hobbies, dan kan je die ook toch gewoon in België laten komen. Dus ik zou niet weten waarom je de koeriebek niet naar België zou komen. Die zal dan waarschijnlijk gewoon met je bestelling meegestuurd worden. Dus ik gebruik de Finesse inkt en dan de Rustic Brown. Omdat de Fair Brown van de Harmony, die is iets meer oranjebruin. En dan vond ik hem te veel op het inkt lijken, wat ik, op de chalk lijken die ik heb gebruikt. En ik wilde eigenlijk meer naar de chocolade mokka bruin kant toe. Gewoon met een blending tool over mijn hele maskstencil heen. Dat alle gaatjes zijn gevuld. Ik maak eigenlijk op deze manier gewoon mijn eigen decempapiertje. En dan in A5 formaat. Nou, ik denk dat ik daar, dat dat wel vaker op deze manier gedaan wordt. Nou ja, denk ik, weet het wel zeker. Gewoon dat hij overal mooi donker is. Kijk. Die kan ook opzij. Die heb ik ook niet meer nodig. Ja, even een doekje voor mijn handen. Die maskstencils die leg ik dus gewoon even opzij. He, omdat ik natuurlijk niet wil dat dat op mijn werk komt. Zo. Kijk, dit kan je dus. De inkt krijg je dus echt niet met een vochtig doekje van je maskstencil af. Ik kan het laten zien, maar dat is echt niet te doen. Kijk maar. Dat zit gewoon, ja, wat je ziet. Hier is mijn tape geweest. Nou, dat krijg ik er dus echt niet af. Hoe hard ik ook poets. Het is de andere kant. Dus die is gewoon het handigst als je dat even in een sopje legt. Zo. Nou, dan heb ik die niet meer nodig. Die leg ik even opzij, die mat, want die heb ik op het moment even niet nodig. Oké, Marleen, dankjewel. Ja, klopt, Angela. Als je nog extra bestelt, dan betaal je wel
verzendkosten. Als je natuurlijk niet boven dat ex-bedrag uitkomt. En ik dacht dat het voor België 100 euro was. En voor Nederland is het geloof ik 75 euro. Dus dan... Nou, dit is dus mijn papiertje waar ik straks dit uit ga halen. En nog twee achtergrondjes voor de tickets. Als het goed is, moet dat kunnen. Het wordt namelijk niet, het ticketje wordt kleiner, hè? Dus het wordt niet het hele gedeelte. Nou, dan ga ik eerst hiermee beginnen. Ik ga even opmeten wat het ook alweer, hoeveel ik ook alweer moest hebben. Dat is 9. Is ook 9. Dus ik heb een stukje van 8,5 bij 8,5 nodig. En dan pak ik gewoon even mijn snijmachine, want dat vind ik gewoon het makkelijkst. En dan kies ik een stukje hier. Ik ga eerst even het gelijk maken, hè, dat ik hem mooi op een rand heb. Dan doe ik aan deze kant ook eventjes. Want ik wil natuurlijk niet die rand, die afgewerkte die rand zien zonder... Even kijken, 8,5. En dan zet ik hem hier op 8,5. En dan zet ik hem hier op 8,5. En dan heb ik ook hier weer een superleuk achtergrondje op mijn pocket. Nou, hier komt dan nog... ga ik hier nog iets doen op met de stempelset. Sorry, ik was heel even vergeten. En ik ga de bloem hier nog op doen. Deze leg ik even opzij, want die heb ik... dit is voor mijn pockets, voor mijn labeltjes zometeen, voor mijn tickets. Dus die heb ik even niet nodig. De stempelset. Ik gebruik altijd de stempelhulp. Ik ben gewoon niet zo handig in stempelen zonder of met een acrylblok. Dus ik gebruik eigenlijk altijd mijn stempelhulp. En ik wil in het hoekje even een paar van die paardenbloemetjes hebben. Gewoon voor de leuk. De Dancius Flower, die ga ik zo meteen hier opbouwen. Met wat blaadjes eromheen. Niet al te veel, gewoon even twee leuke bloemen. Die gewoon op de ondergrond van mijn, aan de onderkant van mijn pocket staan. Even kijken welke ik wil. Ja, het wordt toch deze. Is niet zo heel erg. Zo. Iets naar beneden. Ik wil echt dat die eruit komt, zeg maar. Druk ik hem vast. Hier nog een stempeltje. Omdraaien. Wat bedoel je met omdraaien? Zo, dat die witte ook daar komt. Oké. Gaan we hem omdraaien. Even goed vastzetten. Gea, ik heb op het moment de fixeerspray niet in huis. Dus ik kan even niet fixeren. Maar normaal gesproken zou ik hem fixeren voordat ik ook de inkt eroverheen doe. Dus als ik klaar ben met de chalk, dan fixeer ik. Dus niet wachten tot alles ook gestempeld is. Maar in principe fixeren voor je gaat stempelen. Maar dat kan op het moment even niet, want ik heb de fixeerspray nog niet in huis. Dus ik moet even wachten tot die binnen is. Dan moeten ze wel weer gaan liggen natuurlijk. Dat is altijd het nadeel, hè? Het blijft altijd vastplakken waar je het niet wil hebben. Nou, dan pakken we gewoon eventjes die handige tool. Zo.
Goedemiddag, Shona. Leuk dat je nog even meekijkt. Anneke ook. Ja, Jessie, dat kan je eigenlijk met alle maskerstencils doen. Dat vind ik juist zo leuk, dat je er veel meer mee kan als dat vaak gedacht wordt, hè? Ook die Rustic Brown gebruik ik weer van de Finesse. Ik vind het gewoon niet mooi om hier een zwart bij te gebruiken, dus ik hou het in de bruintinten. En zo. Dat er iets wegvalt op de achtergrond is niet zo heel erg. Ik leg altijd wel altijd mijn stempeltjes en zo meteen weer terug. Zo. Die kan ik ook wegleggen. Die heb ik even niet nodig nu. Dan pak ik deze weer. Dus in principe chalk je voordat je gaat inkten. Dus eigenlijk de maskstencil die ik net gebruikt heb, hè, daar heb ik natuurlijk mee geïnkt. En voordat je dat doet, is het wel het mooiste als je dan al fixeert. Zo. Nou, die komt dan hier. Ja, dat is wel het mooiste, Jolanda. Maar de fixatie, dat is ook zo droog, hè? Als ik het goed heb, hoef je geen uren te wachten voordat je klaar bent, voordat je verder kan. Je kan ook gewoon eerst de bloem maken voordat je aan de kaart begint. En tegen de tijd dat je de bloem moet plakken, dan is je kaart waarschijnlijk al, is je bloem gedroogd. Of je kaart klaar en je bloem gedroogd. Dus dat zou ook nog kunnen. Zo. Nu loopt die achtergrond natuurlijk erg door, hè, als je dit zo ziet. Maar als hier natuurlijk straks die twee labels in zitten, hè, want dat moet je zo meteen even zien. Ik zet ze er even voor het beeld, zet ik deze even erin. Hè, kijk, dit is dan eigenlijk zo meteen de bedoeling, hè. Niet, volgens mij niet. Nee, want de goodie bag krijg je gewoon toegestuurd. Nou, nu had ik natuurlijk ook de bloem. Ik heb een touwtje. Ik had ook nog wat leuk, wat stuktape uitgestanst in verschillende kleurtjes. Ik weet niet of ik dat misschien toch leuk vind om het een beetje onder de bloem te doen. Het wordt wel een... hoe zou ik het zeggen? Toch een, het wordt een condoleancekaartje. Maar dan bijvoorbeeld iets voor een jonger iemand. Hè? Want je kan natuurlijk... Oudere mensen condoleancekaartjes sturen. Maar er zijn natuurlijk ook jongere mensen die overlijden. En dan is dit natuurlijk wel leuk als je dit voor een iets jonger iemand opstuurt. Dan ligt het iets, ja, past het iets meer bij de leeftijd. Even kijken. Ik heb hier de bloem. Dan pak ik heel even mijn kleine blendingmatje. Nou, dan heb ik... De bloem en ik heb blaadjes. Ik ga even de blaadjes pakken. Ik heb verschillende blaadjes. Heb ik uitgestanst. Ik heb hem meerdere keren uitgestanst. Omdat ik altijd van wel iets meer hou. Als wat, laten we zeggen, gebruikelijk is. Ook de blaadjes. Normaal gesproken doe ik altijd die randen beinkten van de blaadjes met inkt.
Maar zoals je, ik ga hem heel even, ik weet niet of je hem zo kan zien. Ik heb deze bijvoorbeeld, blaadjes, die heb ik, de randjes heb ik beïnkt, heb ik bewerkt met de chalk. Dus dan ga je eerst met de Versamarkt. Ban, als je zeg maar de Versamarkt is ervoor dat je chalk blijft plakken. He, dat hij dus gewoon goed op zijn plek blijft zitten. En de fixatie is eigenlijk een extra fixatie, zodat hij ook nadat je je kaart klaar is, je achtergrond klaar is en je pakt hem op en je doet er van alles mee, dat die chalk mooi op zijn plek blijft zitten. Het is wel het mooiste om het achteraf te fixeren. Nit. Chalk is eigenlijk een medium, net als inkt, panpastel, waar je dus dingen mee op kleur kan brengen. Dus of je achtergrond maken of bloemetjes op kleur brengen, dat is wat, het is een medium. En inkt heb je, je panpastel, acrylverf, noem het allemaal maar op, gesso. Daar kunnen we allemaal achtergrondjes mee maken en dat is chalk ook. Alleen de textuur van chalk is anders. Het is een beetje een poedertextuur. Ik weet niet of hier mensen bekend zijn met panpastel. Maar je kan zeggen, daar lijkt het een beetje op. Voor de dames onder ons die oogschaduw en rouge en dat soort dingen gebruiken, een blusher, daar kan je het ook mee vergelijken. Dus als jij, als ik met mijn vinger, ik ga gewoon heel even laten zien, met mijn vinger hier overheen gaan. Kijk, dan zit het op mijn vinger en dan is het poeder. Ga ik het even op mijn hand aanbrengen, dan krijg ik dus een kleurtje op mijn hand. Het is heel subtiel. Dus het is een poeder, op poederbasis. Om die chalk goed te laten zitten, is het handigst als je hem eerst een Versamarkt aanbrengt. Want dan hecht het beter. Dus als je dat gedaan hebt, en je wil eigenlijk ervoor zorgen dat hij ook gewoon mooi blijft zoals hij is, is het handiger als je hem daarna fixeert. Dus dat is eigenlijk de juiste manier van werken met chalk. Dus chalk is dus een medium wat je gewoon kan vergelijken met andere mediums waar je achtergronden mee maakt. Het is gewoon alleen een andere textuur, een ander product. Ik snap dat het allemaal een beetje verwarmd is. Nou, ik pak mijn Versamarkt. Ik heb natuurlijk ook mijn inkt dingetje nodig, of mijn chalk nodig. Nu ga ik een blaadje op kleur brengen. Ik doe gewoon op de randen de Versamarkt aanbrengen. Dus normaal gesproken heb je natuurlijk dan één randje die je aanbrengt. Hè? Want je brengt normaal gesproken meteen alleen de inkt aan. Nou, dan pak ik even mijn pomponnetje. Ik had dit pomponnetje. Ik pak die beetje taupekleur. Ik ga even iets naar boven voor jullie, zodat jullie het beter kunnen zien. En dan ga ik dus met mijn pomponnetje langs de randen. Weer een beetje op mijn pomponnetje. En dan ga ik dus als het ware langs de randen van mijn blaadje. En op die manier krijg ik dus gewoon een beetje meer diepte in mijn blaadjes. En dit doe ik dus bij al mijn blaadjes. Kijk, dit is dus het verschil. Dit is zonder en dit is met. Tweede blaadje. Mijn pomponnetje. Zo even kijken of ik nog iets gemist heb. Zo. Ja, maar ik bedoel, Ria, ik bedoel niet dat het hetzelfde product is als panpastel, maar ook dat het een poeder, panpastel is ook poederig. Dat bedoel ik daarmee te zeggen. Dus niet vergelijkbaar met panpastel, maar de textuur, dus dat het poederig is.
En elke medium, dus inkt. Je hebt ook natuurlijk zoveel soorten inkt. Je hebt een de-stress inkt, je hebt een de-stress oxide. Je hebt zoveel soorten inkt die ook allemaal niet met elkaar vergelijkbaar zijn. Maar waar je allemaal gewoon achtergrondjes mee kan maken. Randjes mee kan beinkten. Dat, ja, pampastel is minder werk, want daar heb je natuurlijk niet die extra lagen bij nodig. Maar er zit natuurlijk ook, net zoals je in inktsoorten en ook in markersoorten, zitten natuurlijk ook een prijsverschil in natuurlijk. Hè? Want pampastel is geloof ik 6,99 een kleurtje. Dus daar is ook natuurlijk, en hier hebben we een hele box. Of twee boxen met kleurtjes voor, wat was het, 17,99. Het is ook gewoon geen vergelijkbaar product, want dat zeg ik ook niet. Ik zeg alleen dat het een medium is om achtergronden mee te maken. Zo, nog een blaadje. Strookje, of dat, hoe heet dat dingetje, dat sliertje. Doe ik ook eventjes het uitsteekseltje, het angeltje. Doe ik ook eventjes met een beetje chalk. Nou, nog twee kleine blaadjes. En dan zometeen nog even mijn bloemetjes. Zo, nog één klein blaadje en dan ga ik even de bloemblaadjes op kleur brengen. Dat doe ik ook met de pomponnetjes. Zo. Die laat ik hier liggen. Deze twee leg ik even terug. Oké, dan heb ik drie. Ik heb van alle, van de Dansiers, want ik gebruik de Dansiers stand, dames en heren. Dat is die in de kit Dansiers Flower zit. Daar zitten twee velletjes met Dutch Doobadoo stickers bij. En daar zitten twee stansen bij. De Dansiers Flower stand en deze mooie Bills Leaf Elegant zit daarbij. Ik ga nu vandaag alleen de flower gebruiken. En niet de, het blad en ook niet de Dutch Doobadoo stickers. Zo, nou, dan ga ik alleen de buitenkanten, of ik ga niet mijn hele blad kleuren van mijn bloem. Zo, die leg ik opzij. Even kijken, want ik had hier ook ergens een pomponnetje in deze kleur al liggen. Oh, die is hier. Die had ik natuurlijk op mijn knijpertje gedaan. Kijken welke ik nou. Nou gaan we het nog maar een keertje doen. Zo.
En ook die kan je gewoon met je pomponnetje op kleur brengen. Kan natuurlijk ook met de blending tool. Dat is natuurlijk wat je zelf wil. Kijk, nu heb ik één blad. Ik vind het wel leuk om de binnenkant van het blad een beetje wit te houden. Ja, want dan is het niet allemaal heel donker. Weer een beetje kleur op mijn pomponnetje. Zo. Dat is mijn derde blad. Dan heb ik natuurlijk drie in de middenmaat. En nog drie in een kleinere maat. Oh, waar ga je heen? Ga ik eerst even die drie in die middenmaat kleuren. En dan kan ik mijn achtergrondje opmaken. Op mijn bloemetje opbouwen. Zo. Even kijken. Nou, ik ben bijna klaar met kleuren, Gea, en dan ga ik hem opbouwen. Kijk, het hoeft ook helemaal niet precies allemaal gelijk, hè? Ik bedoel, laten we nou eerlijk zijn, geen enkel bloemblaadje, als je naar een bloem kijkt, is hetzelfde. Verschilt altijd wel ietsje. Zo. Dat zijn mijn drie middelste blaadjes. Nou, dan had ik nog drie kleine blaadjes. Dan kan de verse mark weer opzij en hij kan weer dicht. Zo. Twee. Je kan deze, ik heb nu gekozen om per maat drie blaadjes en dus drie keer uit te stansen. Maar je kan hem natuurlijk ook vaker uitstansen. En dat is net wat je zelf leuk vindt. Wil je een hele volle bloem, dan stans je hem vijf keer of zes keer uit. Ik wilde nu een iets subtielere bloem, omdat ik dat gewoon mooier op dit kaartje vond. Dus vandaar dat ik daarvoor gekozen heb. Ik heb alleen even een cirkeltje nodig. Want ik vind het dus makkelijker om mijn bloem op te bouwen op een rondje. Dus ik stans een cirkeltje uit. Of pons een cirkeltje uit. En daar bouw ik hem dan in op. Nou, dan leg ik mijn bloemblaadjes even op mijn embossingmatje. Want ik wil hem wel graag ietsje omhoog hebben. Dus dan pak ik even mijn embossing tool. En dan doe ik eigenlijk alleen maar in de onderkant, dus op het ondergedeelte van mijn bloemblad, doe ik heel even een klein beetje aanzetten. Zodat hij ietsje omhoog komt. Hoeft niet zo heel veel. Hij hoeft niet te bol te staan.
Zo. Nou, dan had ik net dat cirkeltje. In de tussentijd ga ik even het lijmpistool aanzetten. Want die heb ik zo meteen nodig om mijn bloem op te plakken. Dat doe ik met de lijmpistool. Omdat ik ook met hem kort toch even een leuk friemeltje eronder wil maken. En dan blijft dat gewoon beter zitten. Nou, ik doe alleen op de uiteindes van mijn bloem. Doe ik een klein beetje lijm. En dan zet ik het in een driehoekje neer op mijn cirkeltje. En deze bloem kan je dus op, gewoon opbouwen zoals je het zelf wil. Hè? Ik bouw hem op deze manier op. En een andere bouwt hem weer anders op. Dus dat is echt gewoon... voor bloemen opbouwen is gewoon geen regel. Tenminste, zo zie ik het. Kijk, die zet ik er dan hier op. En dan heb ik als het ware heb ik een driehoekje. Ik ga het even laten zien. Kijk, nu heb ik dus een driehoekje. Ja, en dan pak ik de volgende. En die zet ik dan dus eigenlijk, zeg maar, ja, hoe zal ik het noemen, tegenovergesteld neer. Want ik wil de blaadjes natuurlijk laten verspringen. En nou denk je, nou is de bloem toch best wel plat nog, maar zometeen wordt hij weer omhoog geduwd. Zo, dat is het derde blaadje. En dan heb ik nog de drie kleinste blaadjes. En die laat ik dan dus weer verspringen, dat die dus weer zeg maar ook weer... zeg maar tussenin zitten. Maar ik zeg, er is geen, geen vaste regel om deze bloem op te bouwen. Zo. Nou, de blaadjes die hebben we natuurlijk zo nog nodig. Die gaan we ook even een klein beetje omhoog zetten. In het midden van mijn bloem maak ik straks een... met een parelpen maak ik even een pareltje. Gewoon nog niet zo heel veel, gewoon een klein beetje. Je hoeft nooit alles echt helemaal op te bollen. Dat is wat je zelf wil. Oké. Nou, Desiree, je bent goed bezig. Kijk, nou heb ik hem dus opgeplakt. En nou pak ik een soort, ja, dit is een sponsje. Je kan er, kan er ook gewoon een keukenspons voor gebruiken. En als je hem dus even induwt, als het ware, en gewoon even vasthouden. Er is nog een klein blaadje. Kijk, daar staat alsnog mijn bloemetje omhoog. En als je zegt, nou, ik wil die buitenste bladen toch iets omgebold hebben. Pak je gewoon even een pennetje of een potloodje en dan kan je ze nog weer iets ombollen. En op die manier staat je bloem toch hoog. Nelly, een parelpen, dat is een pen, zeg maar, waar een vloeibare materiaal in zit. Hoe zal ik het uitleggen?
waar je pareltjes mee kan maken. Dus dan kan je een parel maken in elke grootte die je hebt. Wij verkopen ze helaas niet bij Hobby's. Maar bijna elke andere hobbywinkel heeft ze wel. Je hebt van Dutch Doe Bedoel, van Nuvo, van Viva. Je hebt heel veel merken heeft parelpennen. Die van Nuvo zijn het mooist. Oké, nou, die zetten we opzij. Dan pakken we ons kaartje er weer bij. En nou ga ik gewoon even met mijn, gewoon even een leuk klein friemeltoefje maken. Van hemkoord. Ik doe hem altijd, hij moet altijd bij mij wel een keer of twee, drie opnieuw. Omdat ik dan de lussen weer te groot vind of te klein vind. Zo. Nou. Pak ik mijn lijmpistool. Zet ik gewoon een dotje lijm op de plek waar ik dat wil hebben. En dan kan ik als het ware het gewoon aanduwen. En dan staat mijn friemeltje op zijn plek. Nou had ik mijn bloem nog natuurlijk. Die zet ik daar gewoon bovenop. Oh nee, ik wou nog een stukje stuk tape ertussen. Die gaat weer even af. Dat leek me wel leuk om daar een klein beetje mee te spelen. Even een klein beetje in deze kleur. Even kijken, want er komen ook natuurlijk nog blaadjes op. Dan moet hij weer even opzij, hè. Zo. Ja, klopt. Van Nuvo zijn die flesjes met die mooie dopjes. Ik denk dat ik het zo wel leuk vind. Dat er aan beide kanten dan en dan wel in een verschillend kleurtje. Zo. Ik denk dat ik dat wel leuk vind. En dan komen die blaadjes er natuurlijk nog bij. Dus deze komt dan een beetje hier. Ik zet hem alleen aan de rand vast. Dus niet aan de, niet het hele stuk tip. Maar echt alleen aan de rand. Het leuke is dat je dit natuurlijk gewoon in allerlei stukjes, verschillende maatjes kan knippen en scheuren. Kijk, dan zet ik mijn bloem erop. En dan zet ik mijn blaadjes eromheen. Ook die zet ik gewoon even met mijn lijmpistool vast. En hier nog eentje. En zo. Dan hadden we deze nog, hè, dat toefje, dat friemeltje zeg maar. Die zet ik wel alvast in. En daarbovenop doe ik dan straks mijn parel maken. Maar dat doe ik altijd helemaal aan het eind. Want die moet namelijk altijd even drogen.
Zo. En doe ik aan die kant nog even twee kleintjes. Als je werk helemaal klaar is, dan kan je met de lijmpistool kan je al die lijmdraadjes of van je lijmpistool die draadjes eraf halen. Deze vind ik dan iets te lang, dus daar knip ik gewoon even een stukje af. Nou. Zo, dit is de basis. Dan had ik nog twee labeltjes uitgestanst. Die heb ik met uitgestanst met de labels en tekststansen die in de kit labels en tekst stond, zit. Dat zijn al die leuke labeltjes. Die kan je natuurlijk gebruiken voor de labelvellen die erbij zitten. Er zitten vier sets met labelvellen bij. En dat komt bij elkaar op €34,99. Deze stansset is alleen al €29,99. En hij is niet meer uit voorraad leverbaar. Want wij hebben de laatste kits bij Hobbies. Die zijn voor ons gereserveerd. Dus daar heb ik er twee mee uitgestanst. Ik ga hem wel matten, want dat vind ik gewoon mooier. En dan denk ik dat ik hem in dit geval op donkerbruin mat. Om dan iets meer contrast te creëren weer. Dus ik knip even een stukje uit. Dan plak ik hem vast op. Dan kan hij even drogen als het ware. Dat de lijm goed droog is. En dat ik hem daarna kan uitknippen. Dus. Die ga ik laten drogen. Nou, dan ga ik nu met mijn labels verder. De labels die hebben een breedte, als ik het goed had, van 7 centimeter. 7 centimeter en dan 1 is 17,5 centimeter en de ander is 13 centimeter. Nou, ik wil hem natuurlijk, ik wil wel zeg maar dat er aan de bovenkant leuk een, dat hij zeg maar zo recht loopt. Dat je echt een label uiteinde hebt. Dus dan, en hij is 7, dus ik zet hem op... 2 aan beide kanten op 2 centimeter. En dan doe ik hem naar beneden op 2,5. En dan als het ware kan je dus gewoon de lijn doortrekken. En dan knip je die hoekjes met je schaar eraf. En dan heb ik een label. Daar wil ik natuurlijk ook een gaatje in maken. En dat doe ik op 1 centimeter van boven. En dan uiteraard ook weer in het midden. Op 3,5 centimeter. Ik doe een klein gaatje. Nee, het middengaatje moet ik hebben. Als ik het goed heb. Even kijken. Welke ik hierin had ook alweer. De grote. Zo. Die schroeven we erop. Dan zet je hem op het kruisje. Ik maak altijd een kruisje. Want dat vind ik gewoon handiger. En dan heb ik mijn labeltje. Dat is 1. Bij de andere doe ik precies hetzelfde. Ga ik eerst eventjes voor de zekerheid toch maar even mijn stipje zetten. 3,5. En dan van beide kanten af op 2.
En die op 2,5. Zo. Even kijken. Ja, dat kan ook met siliconen kits. Dat doen heel veel mensen. Maar ik ben niet zo, eerlijk gezegd, niet zo gewend om met siliconen kit te werken. Ik heb het hier wel liggen hoor. Ik heb het allemaal liggen. En elke keer denk ik, oh, ik zal er eens mee gaan werken. En dan toch pak ik weer mijn lijmpistool of mijn gewone lijm. Of mijn foam tape. Daar ben ik ook altijd gek op. Stom is dat, hè? Maar ja. Zo. Dat is de tweede. Nou, dan had ik natuurlijk twee stukjes kaartstok ook al uitgestanst. Maar die ga ik iets kleiner maken. Want dit labeltje is, oh andersom, meten is makkelijker, is 10,5, dus dit stukje wordt 10. En dit stukje is 15, dus het wordt 14,5. Even wat dingetjes opzij leggen die ik nu niet nodig heb. Ik stans altijd te veel uit. Je ziet ook, ik heb heel veel kleurtjes en heel veel stukjes stuktape uitgestanst. Maar dan, ja, dan op het moment dat ik bezig ben, denk ik, oh, ik kan die wel doen of ik kan die wel doen. Zo, dat is deze. En nou had ik deze op, volgens mij zei ik 10,5. Dus dat is 10. En dan 6,5 breed, hè, want dat had ik al van tevoren gedaan. Dan had ik natuurlijk mijn stuk achtergrond, hè, wat ik gemaakt heb. Daar heb ik dus een stuk van 6 nodig bij 14. Nou, ga ik eerst wel weer eventjes het stukje wat zeg maar wegvalt, hè, dat witte randje, ga ik er even afsnijden. Kijk, en als het goed is, komt deze dan precies uit op 6. Nou, alsof het ervoor gemaakt is. En ik wil ook een stukje wit bovenaan, dus ik ga hem hier op 14 zetten. Zeg ik 14. Altijd voor de zekerheid nog even nameten. Ja, 14. Dus dat is deze. En dan werd deze 9,5, denk ik zo. Ja, 10, 9,5. Dus dit stukje heb ik niet nodig. Bij 6. Negen en half. Kan ook weg. Uit 1 A5'je krijg ik dus. Dus ik heb eigenlijk, wat heb ik gebruikt? 2 A5'jes. Dus als het ware 2 setjes, 1 velletje A4 heb ik gebruikt om mijn achtergrondje te maken. Nou, ga ik zoals altijd toch even mijn randen de-stressen en de inkten. Niet de finesse voor nodig, maar de Frère Brown. Zo. Ik
Oké. Deze kan dan hierop. En dan had ik natuurlijk die ene op donkerbruin geplakt. Maar die andere moet natuurlijk ook op donkerbruin. Dus ik pak deze ook vast nog op. Want dan kan die ook nog eventjes even drogen voordat ik hem een randje eromheen knip. Zo. Die leg ik ook nog even te drogen. Lijmpistool kan uit, hè? Die heb ik niet meer nodig. Maar welke lijmpistool verkopen wij, hè, bij Hobbies? Hè? 10,99 met 20 reservepatronen. Graag gedaan, Annie. Nou, Barn, dat ben ik helemaal met je eens. Iedereen werkt op zijn eigen manier. Deze komt hierop. En dan had ik ook nog een stuk in het kraft. Dat was echt één baan op deze manier. Die wil ik nog heel even met chalk op kleur brengen. En daar ga ik dan die bruine kleur voor gebruiken. Die we al eerder hebben gebruikt. Hè. En de Versamark. En dan eigenlijk alleen de buitenkant. Met mijn pomponnetje. Waar is mijn pomponnetje? Even hier liggen. Toch. Dit gaat dan weer even beter met mijn pomponnetje. Dan kan ik het toch even iets meer kleur geven. Gewoon, huppakee. Een beetje eroverheen. Het binnenste blijft wel gewoon kraftkleur, maar de buitenranden wil ik dan iets meer op deze manier doen. Dat kan weer dicht. Zo. Maar die heb ik. En die wil ik zo meteen. Want die past dus precies op deze manier erop. Ik ga hem er ook echt recht overheen plakken. Maar ik zat te bedenken of het leuk is om. Kijk. Deze er een beetje half overheen te stempelen. Maar dan moet ik eerst deze opplakken voordat ik kan stempelen. We gaan gewoon even kijken of het wat is. Nou, ik kan wel even dit vast doen. Zo. Ga
fijne dag, Martin. Dankjewel voor het kijken. Dus ik ga even mijn stuktape een beetje opplakken. Gewoon even zo, hup. Alleen langs de randjes. En wat ik al zei, ik wil hem echt in het midden hebben. Hij komt dan dus zometeen hier weer op in het midden ook. En dan doe ik met het witte hemdkoord, maak ik daar dan nog een lusje aan. Dan ga ik even mijn stempelhulp weer even erbij pakken. En dan ga ik hem even zo neerzetten. Even kijken dat hij wel goed omgaat. Oh, dat is wel tof. Dat is wel tof. Zo. Ik ben iemand die altijd graag ter plekke bezig is. Ik vind dat heel moeilijk om iets van tevoren uit te werken. Ik bedenk het dan wel een beetje in zo van, oké, zo wil ik het. Maar terwijl ik bezig ben, ja, komt er dan zeg maar iets uit, laat ik het zo zeggen. Gewoon van die wapperende pluizenbolletjes. Waar je altijd de kriebels van in je neus krijgt. Tenminste, ik wel. Ik heb heel veel last van hooikoorts. Dus zo. Nou, ga ik deze weer even opzij zetten, mijn vriend. Die heb ik misschien de zak nog wel even nodig. Ik had natuurlijk die... deze twee nog. Dus die ga ik even met een randje eromheen uitknippen. En dat doe ik gewoon uit de losse pols. Dankjewel, Monique. Dat is deze. Ik ga wel weer heel even natuurlijk met mijn de-stress tool ook langs mijn labeltje. Die komt zo meteen op de voorkant. Nou, heb ik deze nog. Die moet natuurlijk ook uitgeknipt worden. En je mag best wel zien dat de cardstock omheen zit, hè. Het hoeft helemaal niet 1 mm te zijn. Soms vind ik het ook mooier als het wat breder is. Even kijken, kom, dan ga je iets te breed. Zo, dat is deze. En deze komt zo meteen hierop. Voor deze ga ik dan dus, ik ga voor deze foam tape gebruiken. Hè. Een ander gebruikt daar dus de kit voor of nou ja, wat dan ook.
Ik ga voor deze foam tape gebruiken. Hier staat de tekst liefst op. Als het iemand is die je heel goed kent, vind ik echt dat je dit soort dingen erop kan zetten. Maar dat is natuurlijk wel persoonlijk. Zo. Dan had ik deze label. Dat is de grote. Die gaat in het midden van deze. En dan had ik daar deze tekst voor. Dan valt die precies, denk ik, over mijn ene pluimpje heen. Maar dat geeft niet zo. Beetje in het midden. Ook die doe ik wel met foamtape erop. Laurentia, dat is bij mij altijd zo. Ik heb altijd mijn bureau helemaal vol liggen op een gegeven moment. Elke keer neem ik het me voor om alles dan meteen weer goed opzij te leggen. Maar op de een of andere manier lukt dat nooit. Dus deze ga ik een beetje in het midden van deze label plakken. Nou, hier komt dan het touwtje aan. En het is niet erg als hij er een klein beetje onder vandaan komt. Of eronder zit. Want mensen kunnen het dan echt eruit halen en echt lezen. Dan had ik natuurlijk nog het kleinere label. Dat is gewoon, daar ga ik geen tekst op doen. Dat is gewoon een leuk, een labeltje voor de leuk. Dus zonder, deze moet opzij, dat is de verkeerde. Waar is mijn dekseltje? Hier is mijn dekseltje. Zo, die kant erop. En dan denk ik dat ik op deze nog een paar van die leuke pluimpjes ga doen. Die ik ook aan de onderkant op mijn kaart heb gedaan. Ik denk dat ik dat wel leuk vind. Er zitten nu ook wat grotere pluimpjes op. Deze kan er vast op. Zo. Zo kan je ook heel makkelijk zelf je labeltjes knippen. En dan heb je niet altijd een labelfonds voor nodig. Zo, nou. Even vast beinkten. Dan pak ik even de stempelhulp er weer bij. En dan ga ik hem nu even iets meer zo neerleggen. Ik heb natuurlijk de onderkant nodig. Er zit ook die hele leuke grote zat erin. Ja, want dat kan natuurlijk wel op deze maat. Omdat ik er verder niks anders op doe. Doe ik die grote. En dan pak ik die dunne nog een keer. Nee, dan pak ik die andere. Want ik vind het niet zo leuk dat ze allemaal dezelfde kant op wijzen. Deze.
Even kijken hoor, want... zie je? Toch verschoven, hè? Eén. Twee. Zo. Graag gedaan, Bar. Nog een fijne zondag. Vergeet niet dat Corrie vanavond om 8 uur nog live is. Die gaat ook weer iets superleuks maken. Hoeft er helemaal geen tekst op. Dan kan je ook op deze manier gewoon leuk een labeltje maken. Die maak ik straks even goed schoon. Dan leg ik daar weer opzij. Inkt erop. Zometeen neem ik nog even de hemkoord in mijn labeltje. Kijk, en dan is mijn pocketkaart is klaar. In dit geval dan iets meer voor iemand, om iemand sterkte te wensen met verlies. En dan voor een jonger iemand. En voor de achtergrond heb ik de chokes gebruikt uit set 2. Voor €17,99 twee van die superleuke sets met choke kleuren. Deze, die prachtige pasteltinten. En deze in de paramour tinten. Ik heb daar de achtergrond mee gemaakt. En ik heb daar mijn bloem en mijn blaadjes mee op kleur gebracht. En voor degenen die nog geen ticket hebben voor ons online vreubelfeest volgende week zondag. Vandaag is de laatste kans, want morgen zijn de lijnen gesloten, om maar zo te zeggen. En dan dank ik jullie voor het kijken en dan wens ik jullie allemaal nog een hele fijne zondag toe. Tot ziens!